Goedemorgen, goedemiddag. Goedemiddag. Nou, wij gunnen dit Jim omdat Jim een hele zware tijd had. Ja. Echt nee, je houdt niks. Kut tijd. Maar altijd sterk blijven. Altijd positief. Maar ik altijd kleer van oor. Je kan wel maar de kop naar beneden hingen, maar ja, daar wordt het ding net beter van. En dan komen de man naast zetten. Dat meest niet, jong. Komen ze erom zetten? Ik heb het erin in eigen, jong. Ja, sorry. Het had je zin om er nog een uur van te lezen. Soms zit het mooi en soms dan zit het boerenschin. Er is waar alles lang op let voor wat te zitten. Ja, zelfs als ik net zo goed mijn leven kind. Het had je zin om er nog een uur van te lezen. Soms zit het mooi en soms dan zit het boerenschin. Er is waar alles lang op let voor wat te zitten. Ja, zelfs als ik net zo goed mijn leven kind. Moest even zien wie daarin zitten. Heen! Ach, heen! Dat is helemaal geweldig. Ja. Wat hebben we maar de Bounties, dat film. Het is een heerlijke band. Ja. Masters luisteren, ze komen net samen, want ze hebben gitaar bij je. Ja. Zij zullen van je spelen. Nou, in je eigen huiskamer. Geweldig. Dus ze moeten even wat opbouwen. Ja. Maar om boord, daar weer we alweer in. Want dan zie je verzaakt, dan krijgen we niks in. De schipper hier, de master van het schip. Maar zonder de bemanning wordt het helemaal niet. Scootje streelt, we beginnen we voor en weer op, keer op keer. Wat maar ik zonder mijn maten beginnen, werk ik er, ik ga niet alleen, ik neem ze mooi onder mijn stier. En om dat te vieren geef je ween. Mijn maten is het willen en deelst het verdriet. Een maatje niet tillen, droegen zwieren tiert. Doe kist op in bouwen, mijn bakken van stier. Een maatjes vertrouwen, dus neem nog maar in. Dus neem nog maar in. De Frieske Top 100. Maar ik ga een stap aan de kant, kom even een stap naar voren, dan just waar ik mij heb. Zie, daar. En wij denken even waarom aan de man werd we hier eigenlijk voor binnen. Dat is Theo. En Theo verstoor op 3 november van dit jaar. Leverfalen. En dan ben je opeens je leven kwijt. Dat is haast net te bevetjen. Het is dan ook wel heel bijzonder dat we hier nou in deze setting zitten. Maar we doen het wel omdat het echt weer helpt om verder te kunnen. En op de lijst van platen die het eventueel draait willen komen op de begrafenis van Theo, stier het nummer dat wij kennen als Verdronken Vlinder van Boudewijn de Groot, maar die het in de Friese oerzetting werkelijk 1000 keer mooier is. En zongen we het toch het duo Griets en Griezen, nou dus met help van meerdere muzikanten. En dat, Harry, draaien wij speciaal voor die. Spelen wij speciaal voor die. Samen hakt die als een zwarte stobbe in het watervoer. Samen had die mooie vlerken en in kopje het bujoen. Net meer vliegen oer de heide, oer het wetter, oer de kruide. Net meer jongen voor de zinnen als de dagen der beginnen. Mooi dan bist je al vergeten, alles mas nou achterlitten. Het wetter neemt die verder mij. Er is net hier niet on die schreeuwt en moe komt weer naar je dag. Als ik een protter weer, dan vlieg ik vrij van alle strode lucht. En ik die niet Jimmy zin en van dit kreeg ik mijn nood. Want dus heit het wie een vrotter en dus met me naar de snotter. En dus wopke die toch dotter, schild vader op een kotter. Ik kom mij net binnen en de vrijheid ondervinden. Dus ik vlieg eens
zocht het avontuur. Vrij van thuis, hoe de bjemmen en het kruis op het toer. Om te leven in geluk, leef ik in mijn protterdreer. Ik voelde me gelukkig, blij en vrij, liek als een ben. Maar mijn denken dat wat rotte droeg, jaloersjes op een grote boer. Net langer dan maar zitten, maar die protter vlug vergeten. Ja, mijn lippen zo bedjeren, want ik protters maat verstjeren. Ik vleen ik als een protter in het roem. In de vjette komt er dan, ik werd het zuster van een joen.